Ach. Amsterdam, op de rij. Mooiste auto vind ik de BMW Z3. Ja, daar droom ik altijd van. En ja, het is hier heel gezellig. Ja. Waar kom je uit vandaag? Uit Mierlo. Vlakbij Eindhoven. Dus je bent helemaal hier daar vandaag gereden om hier naartoe te komen? Ja. En je mooiste auto via de BMW? Ja. Waarom? Ja, gewoon mooie vorm en ja, ik zie hem heel vaak rijden. Hoe duur is die auto even dan? 70.000 gulden ongeveer. Dus, is wel mooi. Ja? Ja. En ja, mooie bekleding en zo. Dus. Zou die wel willen kopen later? Als ik het geld dan wel. Dus. Wat word jij later? Computerprogrammeur. Wil ik proberen dus. Lijkt me wel leuk al die filmpjes maken en zo. Dus. Dan denk ik dat jij vast wel een zo'n BMW kunt gaan kopen als je groot bent. Ja, dat denk ik ook wel. Dus goed studeren hè. Wat zou jij nou tegen de kinderen nog willen zeggen? Wat zou je ze aan willen raden als ze hier komen? Ja, dat ze vooral naar de Jaguar en BMW's moeten gaan kijken. Wat vind jij nou zo mooi aan zo'n Jaguar? Ja, gewoon heel, ja. Het is gewoon een mooie wagen. En ja, heel apart. Weet jij nou ook wie die gemaakt heeft bijvoorbeeld, die Jaguar? Nee. Nee. En tot welke fabriek die behoort? Ik weet het niet, maar ik vind het wel een mooie wagen. En de BMW, weet je tot welke fabriek die behoort? Weet het niet, dus nee. Nou, dankjewel. Oké, nog een fijne dag. Dag. Jij? Rick Wiesemaat. Rick Wiesemaat. En wat doe jij hier op deze beurs? Ja, kijken naar mooie auto's en dingen verzamelen. Wat heb je verzameld? Ja, ik heb al posters en krantjes en allemaal dingen. Welke auto vind jij nou het mooiste hier? Even kijken. Die daar achter staat vind ik ook heel mooi. Dat is die Seat, ja. Hallo. Mag ik jou even interviewen voor de televisie? Oké, neem jij gewoon even erbij staan. Hallo, wie ben jij? Yeah, I speak English. You speak English? Yeah. What's your name? Ignacio, I'm Spanish. And why are you here at the Auto Rij? Because I like cars. You live in Amsterdam? No, I live in Lichtenstein. But why don't you speak Dutch? Because I'm very bad at languages, and I'm Spanish, and I came 10 years ago here in Tijuana, but I'm very bad. We're standing here for a Spanish car, eh? Seat. Yeah. You like it? Yeah, well, I like this one. Why do you like it?
It's got a cool design inside. It's new. Do you like the doors that open quite funny, eh? Yeah. I like the ones that go up. I prefer those. Yeah, yeah. And the inside, you can see there's a funny way they do the gear handles, eh? Yeah. It goes like this. Yeah. What kind? If you had the money to buy a car, what kind of car would you buy? I'd buy this one. This one. Okay. Thank you. Okay. Hey. Emiel. Wat vind je nou leuk aan deze beurs? Auto's. En welke auto vind je speciaal? Ferrari. Ferrari? Ja. Een Ferrari. Waarom vind jij de Ferrari het mooist? Ja, gewoon de vorm en zo. Ja. Gewoon een mooie auto. Weet je van welke fabrikant die is? Nee. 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 Hoe lang heb je hier nou vandaag rondgelopen? Vanaf 1:30. Nou, half twee vanmiddag. Je bent alleen gegaan of met je vader of je moeder? Nou, met mijn vriend hier. Ja. En waar had je het gelezen? Mijn moeder had vrijkaartjes gekregen op het werk. Fantastisch. Die kende iemand die vrijkaartjes kon regelen, dus. En wat heb je nou vandaag nog allemaal meer gezien, behalve auto's? De ANWB en veel autoradio's. Hoe bedoel je de ANWB? De ANWB had hier een tent. Waar ze aansmeerden om bij de ANWB te komen en zo. Voor de rest alleen maar auto's bijna. En wat vertellen ze daar nou bij de ANWB? Wat heb jij gehoord vandaag? Er was een quiz en ze vertelden de voordelen en de nadelen van de ANWB. Maar bijna geen nadelen en alleen maar voordelen. Wat zijn de voordelen? Vertel eens even aan de kinderen. Wat zegt u? Vertel eens aan de kinderen wat de voordelen zijn. Als je langs de weg staat met een kapotte auto, dat ze je auto komen maken en thuis als je auto niet meer start of zo, krijg je een tijdelijke auto die je dan even kan lenen en zo. Wat vind jij er nou eigenlijk van? Want iedereen koopt wel een auto, maar we zijn hartstikke druk op de weg. Wat vind jij nou eigenlijk van auto's met het huidige milieuprobleem wat we hebben? Maakt me niks uit. Nee, maakt me niks uit. Maar hoe denk je dat de toekomst eruit gaat zien dan, als al die auto's zo blijven? Ah, elektrische auto's, denk ik. Gewoon elektrische auto's, maar wel meer auto's, steeds meer auto's. Als jij nou later groot bent, wat voor een auto zou jij dan willen kopen? Een smart. Deze. Ja? Ja. Jij vindt die kleine autootjes leuk. Waarom? Nou, ik kan makkelijk parkeren en zijn handig. Ja, dat is alles eigenlijk. Nou hoorde ik, die smart autootjes vind ik ook wel een goed idee, want het is inderdaad handig met het parkeren. Hè? Want we hebben een groot parkeerprobleem met al die grote auto's. Maar nou zijn er heel veel mensen op deze aarde en heel veel auto's. Wat vind jij daar nou van? Ja, nou, ja, weet ik eigenlijk niet. Denk je daar wel eens over na? Nee, bijna nooit. Maar als jij nou groot bent, dan woon jij ook op deze wereld. Hè? En dan met heel veel andere mensen, kinderen die groot geworden zijn. En dan is de wereld, moet jij de wereld gaan besturen met allerlei andere kinderen. Dus dan moet je wel nadenken over deze problemen. Ja, dat is wel zo. Hebben jullie wel eens op school milieuvervuiling en dat soort zaken? Nee, niet vaak. Nee. Daar praten ze niet over? Nee, eigenlijk niet. Wat praten ze wel over bij jou op school? Wat krijg jij allemaal? We zijn nu met de euro bezig. Oh. Vertel eens even aan de kinderen. Wij moeten een heel groot werkstuk van 5 blaadjes moeten we van de euro maken. En wat heb jij erover bedacht? Nou, ik vind het wel leuk en ik hoop dat iedereen ermee kan betalen. Maar jij moet 5 kantjes schrijven over de euro. Wat weet jij van de euro? Ja, we hebben eerst een heel groot werkstuk. We zijn nu met een werkstuk bezig. Nou, en daarna moet je schrijven en zo. Maar wat weet jij nou van de euro, Jarko? Wat is dat eigenlijk?
Het is een munt. En dan gaat de Europese Unie, die heeft... Die wil graag één munt voor de hele Europa. En dan kunnen ze dan, hoeven ze niet bij de bank te wisselen en zo. Ja. Vind je dat een goed idee? Jawel. Ja? Jawel. Vertel, waarom? Nou, dan hoef je niet meer naar de bank en zo. Als jij dan naar Duitsland gaat, hoef je geen geld meer te wisselen? Nee, ik kan gewoon erheen gaan. En mee betalen in de winkels. Hoeveel is de euro eigenlijk ten opzichte van de gulden, weet je dat? 2,20. Dus 1 euro is 2 gulden en 20 cent waard. Ja, dat is, ja. Oké, okay, nou, ik ga nog even verder kijken, bedankt. En je woont in Amsterdam? Nee, Friesland. Jij woont in Friesland, hè? Ja. Goed zo. Nou, dankjewel, Jarko. Oké, okay, dag. Oké, okay, nou, hoe heet jij? Steven. Steven, wat doe jij hier in de perskamer van het RAI-gebouw? Ja, mijn vader is persvoorlichter. Hoe vind je eigenlijk de beurs? Leuk. Ja? Ja. Hoeveel jaar ben jij? 11. Ja. Nou, dan ga ik natuurlijk vragen, welke auto vond jij nou het allermooist? De Chrysler, die gele. Ik weet niet hoe die heet. Heel veel jongens vinden die auto mooi, weet je dat? Ja. Oh, dat wist ik niet. Ja. Nou ja, goed. Als jij nou een auto gaat kopen, dan ga je die kopen als je groot bent. Als ik genoeg geld heb, wel, ja. Hoeveel kost die eigenlijk? Niet nagekeken. Niet nagekeken? Nee. Zat nog niet in je portemonnee? Dat niet, nee. En wat voor auto heeft je vader? Een Mitsubishi Galant. Wat zou deze meneer aan het doen zijn, denk je? Meneer, wat bent u aan het doen? We zijn op zoek naar de badkamer. Zoek de badkamer? Volgens mij moet u dan naar boven bij die dame. Daar boven, denk u? Oh, dank u wel. Hé, hey, dank je wel. Ja, ik moet weg. Ik moet de trein halen. Hey, dag! Oh kinderen, ik weet niet wat jullie hier zien, maar dit is heel vreemd. Ik zie hier een aantal mannen die de badkamer zoeken en ze rennen rond op de auto's. Het zijn echt typisch mannen, vinden jullie niet? Het is afgelopen met de show. Dit was het dan weer. Volgend jaar is er weer zo'n show. En dan moeten jullie beslist naartoe gaan. Want er is ontzettend veel te zien. En heel veel auto's.